Al goed 10 jaar wordt er in Haas manmachtig werken aan een replica van de Witte Zwaan, het schip van Willem Barents. Het schip is nou zo goed als kleer. Het tuig maakt er nog op en er zijn nog wat putsjes aan dek. Mijn bouwmaster en vrijwilligers zullen we weer op de bouw en vooruit naar het moment dat ze met dit bijzondere schip onder zeil gaan zullen. Ik ben Janine Oosterlo. Ik woon in Harlingen op Noordijs, hartstikke mooi in het centrum van de stad. Ik ben 51. Ik ben politieagent bij wat we vroeger de waterpolitie noemden. Dus ik ben schipper op politievaartuigen. Onder andere hier vanuit Harlingen op de P85, maar ook in de binnenwateren van Friesland, op de Waddenzee, langs de kust. En ik ben als scheepstuiger vrijwilliger bij de Witte Zwaan. Ik heb in het verleden ook gewoon voor mijn werk op de Halve Maan gewerkt, of de Half Moon in Amerika. Daar was ik tuiger, bootsman. En dat heb ik ook op de Duifke gedaan. En nog wat vrijwilligerswerk op andere schepen. En ja, toen dit project in Harlingen van start ging en ik in Harlingen woonde, was het eigenlijk 1 en 1 is 2. Dat zit ook een beetje in de genen, denk ik. Mijn opa was binnenvaartschipper, mijn opa en oma hadden een boot. Mijn moeder is op een binnenvaartschip geboren en getogen. Ja, die fascinatie of die interesse in met name historische schepen, die heb ik al echt heel erg lang. Nog wel even. Heet dan de lengte daarvan? Nee, dat maakt niet uit. Ja, kijk, als het maar ongeveer even lang is als deze, want we gaan dit toch nog afsnijden. Dus dat maakt niet uit. Nee, dat is meer een richtlijn. Het belangrijkste is gewoon echt goed richting een blok, dat die goed lekker strak zit. Oh, jij gaat hem doen, hè? En ik had hem al 1 keer gedaan dus, en hem weer uitgehaald, dus ik kan nu aan de slag. Als tuiger zijn wij nu concreet het schip aan het tuigen. De bouwers hebben natuurlijk een schitterende prestatie geleverd door het schip te bouwen. En de zeilmakers van de Bataviërs hebben het zeil gemaakt. Ja, en nu dan is de derde poot is natuurlijk de tuigage. En dat ben ik nu dus met vrijwilligers aan het doen. En er zit inmiddels een clubje van vrijwilligers die alle schiemanstechnieken die ik heb kunnen uitleren aan ze en die dat allemaal echt super onder de knie hebben. Nou, dit is een deel van de tuigage waar we de afgelopen winter aan gewerkt hebben. Weet je, dat is van alles. Het begint met binsels. We hebben grommers gemaakt. Hè. Dat zijn de ronde, een touw in een cirkel maken. Die worden bekleed. Hè. Dat is met een klein touwtje daaromheen, waardoor de rek eruit gaat en waardoor die beschermd wordt. Ik zal hem even iets uittrekken. Nou, dat werkt niet. En dan zie je hier dus, deze wordt dan niet gesplitst. Deze wordt gebinseld. En dan is het heel belangrijk dat dat binsel, dan werk je altijd naar het blok toe. En dat is belangrijk dat dat blok goed strak ingebinseld wordt. Want je wil natuurlijk niet hebben dat een blok ergens boven in de tuigage... dit touw rekt altijd een beetje. En je kan natuurlijk niet hebben dat er na een jaar een blok uit de tuigage valt. Dus het is erg belangrijk. Het ziet er allemaal netjes uit, dat vind ik ook belangrijk. Maar het allerbelangrijkste is dat het functioneel is. En daarna komt de esthetische kant. En deze jufferblokken worden de zijwanten. Met een Matthew Walker knoop. En de takelingen. En deze heb ik dus ook in het depot gezien van een wrak, het scheurrak, omdrijfwrak is dat genoemd, in Lelystad in het depot. En daar lag ook een stukje touw met een knoop die erg hierop leek. Daardoor hebben we kunnen bevestigen dat bepaalde technieken ook toen al gebruikt werden. Die historische continuïteit, hè, dat je gewoon iets doet, maar het iets bezig bent wat al eeuwen gedaan wordt, dat vind ik heel erg interessant.
ja, je moet er gewoon bij neerleggen dat je soms iets maakt en het weer overnieuw moet doen. Of dat je iets maakt en je bent er een halve dag mee bezig en het is misschien een fractie van het hele tuigplan. En inderdaad besef wat het gaat worden straks, dat het wel ook iets is waar we straks ook in omhoog gaan klimmen. En waar we razen mee gaan hijsen en zeilen mee gaan zetten. En de stengen waar we nu mee bezig zijn, dat die gehesen gaan worden. Het is niet zomaar een model wat we maken, het wordt straks een werkend schip. En ik denk dat dat inderdaad ook wel heel belangrijk is. Dat besef dat wat we maken ook echt gebruikt gaat worden en dus ook veilig moet zijn. We zijn nu met weeflijnen bezig. Dat is verder niet structureel onderdeel van de tuigage, maar daar konden de zeemannen en wij straks ook mee naar boven klimmen. En we zitten nu op de bezaan en Sietse en Auke zijn op de fokkenmast en de grote mast bezig. En er wordt aan de voorkant met een oogsplitsje gebindseld en dan mastworp en een dubbele mastworp achterop. En de truc is om ze horizontaal te krijgen, of in ieder geval allemaal gelijk. Dus daar zijn we nu mee bezig. Mijn timmermansoog is blijkbaar niet zo goed, zag ik vanaf de kade, dus ik haal er even het waterpasje bij. Als ik nieuwe mensen leer klimmen, dan moet ik altijd zelf voor mezelf even terughalen. 25 jaar geleden ging ik voor het eerst met Courtney de mast in. En dat gevoel wat ik toen had, je bent natuurlijk heel erg uit je normale omgeving van met 2 voeten op de grond. En als ik nieuwe mensen leer klimmen, moet ik dat altijd wel even terughalen, dat gevoel. Want ik ben daar nu zo op mijn gemak in het wand, maar dat is natuurlijk niet vanaf dag 1, dat moet je ingroeien. En dat vind ik voor mezelf altijd wel het belangrijkste. Als je in het wand zit, dat je voortdurend bewust bent dat je in het wand zit en dat je voortdurend bewust bent waar je 2 voeten en je 2 handen zitten. En we werken natuurlijk ook met klimharnassen en dat je haak goed bevestigd zit. Dus ik denk dat dat ook wel heel belangrijk is. Probeer ik ook wel uit te dragen dat als je in het wand zit, dat je dan geen haast hebt. De masten bestaan uit een ondermast met een steng, een verlengstuk naar boven. Die stengen, dat is ook nog een apart verhaal. Zo aan het eind van de 16e eeuw had men het systeem ontwikkeld om deze stengen neerlaatbaar te maken. Daarvoor werden de verlengstukken vast aan de top van de ondermast bevestigd. Maar men had een slim patent bedacht met een ezelshoofd, dat is een dikke klos bovenin, waar de steng eigenlijk doorheen kon bewegen. En met een slim hijsmechanisme kon men die steng zelf vanaf het schip naar boven brengen en ook te laten zakken. Het voordeel daarvan is dat je voor onderhoud onderweg jezelf het beste kan redden. Je hebt geen grote kraan van de wal nodig. En wat ook een punt was, bij extreme storm wilde men de windvang zo klein mogelijk houden en liet men ook die steng weer gewoon naar beneden zakken om geen windvang hoog op het schip te hebben. Om het schip beter stabiel te houden. Je krijgt mensen bij elkaar van allerlei achtergronden, maar die allemaal met dezelfde overtuiging en passie aan dat project werken. En voor iedereen zijn plek. De een die verzorgt alleen maar het eten tijdens de reis als kok. De ander vindt het schitterend om op de uitkijk te staan of aan het roer. Er zijn er die absoluut niet willen of durven klimmen, is ook prima. En sommige die krijg je niet uit het wand. En er zijn mensen die zich met de techniek en de motor bezighouden. Maar er zijn ook vrijwilligers die de rondleidingen doen of de souvenirwinkel bijhouden. En dat vind ik zo mooi aan zulke projecten, dat iedereen zit er met zijn eigen achtergrond en met zijn eigen capaciteiten. Maar allemaal met hetzelfde doel om het project draaiende te houden. Dat vind ik gewoon hartstikke motiverend aan zulke projecten.
Goeiejoen, dit is het Frieske Nights op sneun 24 september. Het is een mooi moment voor de vrijwilligers van het schip De Witte Zwaan. Het hoogste punt is bereikt. Eén, twee. Oké, we kunnen nog een klein stukje en dan kunnen we hem denk ik wat makkelijker optuigen. Wippen. Nou, we zijn een heel eind op weg. We hebben vandaag de grote ra gehesen. We moeten nog de fokkera hesen en de 2 marsra's. En daar moeten de zeilen nog op aangeslagen worden. Dus het is allemaal klaar. Het ligt allemaal in de loods en in de tuigerij. Maar het moet allemaal nog aangebracht worden. Dus, maar dit is een mooie eerste stap. Als je goed naar elkaar blijft kijken. Het gaat altijd langzamer dan ik zou willen. Maar goed, dat is gewoon hoe het is en dat is ook prima. Hoe het precies op dit schip past en valt, dat is toch elke keer weer even uitvogelen. Maar nee, ja, dat gaat eigenlijk wel goed. We hebben een mooi team inmiddels. Net zoals vandaag ook met de ra-hijzen. Dat gaat gewoon prettig. We kijken gewoon stap voor stap hoe we het veilig kunnen doen vooral. Als je op zee bent of op het water bent en de motor mag uit. Dus echt niks mooiers dan op het water zijn en door het wind voortbewogen worden. Dus ja, dat zou, ik denk iedereen die betrokken is bij het schip, bij het project, kijkt daar wel echt wel naar uit.